Leuk dat jij er weer bent. Welkom bij Jungle TV. Ik heet Denise. En hoe heet jij? Wauw, wat een mooie naam. Zeg, ik ben wel benieuwd hoe het met Arjan en Jordi gaat. Zullen we eens even kijken? Oh, wij zijn echt heel benieuwd, Knetterkopje en ik. Ja, ik ook. Oh, hallo kinderen. Wat leuk dat jullie er al zijn. Hey, hallo. Ha, dat is leuk. Kijk. Zo. Ja, we zouden net gaan lezen uit het grote boek van de Heere God. Ja. Heb ik zin in, jij ook? Ja, ik ook. Een knetterkopje ook hoor, Arjan. Ik moet even kijken hoor. We hadden er echt zo'n zin in. Maar we weten nog niet welk verhaal, hè, knetterkopje. Ik moet ineens denken aan het verhaal van Jozef. Jozef! Vertel eens, Arjan. Jozef was een gewone jongen. Ja. Die bij de Heere God hoorde. Dat hij bij de Heere God hoorde, dat maakt hem heel speciaal. Ja. Hij had veel moeilijke en oneerlijke dingen meegemaakt. En daarom was Jozef helemaal alleen in een land ver weg. Heel ver weg. Ja. Oh. Had geen vrienden. Nee, en had geen papa en mama. Die waren allemaal weg. Had ook geen geld. Echt niet? Helemaal niks. Nee. En het ergste was... Nou? Hij was een slaaf geworden. Een slaaf? Ja, een slaaf. Wat is dat, Arjan? Een slaaf. Nou kijk, een slaaf, weet het ook niet. Die mag zelf helemaal niks kiezen. Nee. Nee, er is altijd een baas en daar moet je dan naar luisteren. Ja. Oh. Hij moest iedere dag heel hard werken, die Jozef. Oh. Ja, en niemand vond Jozef belangrijk. Oh. Helemaal niemand, nee. Nou ja, er was toch iets speciaals aan Jozef, weet je het nog? Wat was er dan voor speciaals? Ja, Jozef hoorde bij de Heere God. Ja, bij onze Heere God, ja. Jozef was dus helemaal niet alleen. Nee, want de Heere God was echt dicht bij hem. Gelukkig. En de Heere God ging Jozef helpen. Ja. Ja. Weet je wat er gebeurde? De Heere God zorgde ervoor dat alles wat Jozef moest doen heel goed ging. Ja, super goed ging het. Veel beter dan bij de andere slaven. Oh. Ja. En zo zag de baas van Jozef ook dat Jozef heel speciaal was. De baas was heel blij met Jozef. Wat zeg, Arjan? Ja? Jozef was toch eigenlijk best wel een beetje zielig? Zielig? Ja. Waarom denk je dat? Nou, hij was dus helemaal alleen zonder papa en mama en dat is toch zielig? Ja, dat is best wel zielig. En hij was slaaf? Ja, maar ik denk dat er ook iets speciaals met Jozef was. Weet je het nog? Denk jij dat Jozef blij was? Ja, ik denk dat hij best blij was. Hoe dan? Nou, Jozef die wist dat de Heere God bij hem was. Ja, en dat die voor hem zorgde. Oh ja, dat is zo. Even denken. Wat is er, Jordi? Nou, gisteren hè, toen waren we in de supermarkt om boodschappen te doen. En toen waren er allemaal mensen met mondkapjes en toen hoorde ik een meneer heel erg mopperen. Oh, echt waar? En wat zei hij dan? Nou, hij was dus boos op de corona en zo. En zei vervelende dingen over de Heere God. En hij zei, nou dat de Heere God er helemaal niks aan kon doen en zo. Want anders zou er toch geen corona zijn en zo. Echt waar? Ja. En toen? Nou, ik wilde bijna wat tegen die meneer gaan zeggen van... Maar dat is niet zo beleefd. Dus dat heb ik maar niet gedaan. Daar ben ik wel blij mee dat je dat niet gedaan hebt inderdaad. Want het is niet zo beleefd om gewoon tegen grote meneeren dan allerlei dingen te zeggen natuurlijk. Nee. Maar nu we dus dan dit verhaal van Jozef hebben gelezen, ja? Dan moet ik opeens aan iets denken. Oh, waar moet je dan aan denken? Nou, eerst dacht ik dat Jozef misschien ook boos op de Heere God was, net als die meneer in de winkel. Maar nu denk ik dat Jozef niet boos was op de Heere God zoals die meneer. Dat heb je goed bedacht, Jordi. Ja, want Jozef die hoorde bij de Heere God. Ik denk dus dat Jozef wel wist dat de Heere God heel veel van hem hield, hoor. Toch? Ja, daarom. En als je op de Heere God vertrouwt, dan zorgt hij er altijd weer voor dat het goed komt. Dan komt het toch weer goed. Ja. Dus ik weet dat de Heere Jezus ook van mij houdt. Ik weet ook dat hij nu voor me zorgt. Ook nu met alle corona's en dat soort dingen. Het is belangrijk dat je dat goed weet, Jordi. Ik ben daar wel blij mee, moet ik zeggen. Ja, ja. Ik
Abba Jordi! De Jordi met zijn snotje. Bah. Maar heb je gehoord wat Jordi zei? Hij zei, ik weet dat de Heer Jezus van mij houdt. Zeg dat maar eens met me na. Jezus houdt van mij. Zeg het nog eens. Jezus houdt van mij. Goed zo, goed zo. Weet je, ik ben zo blij dat ik bij Jezus mag horen. Hij is de beste God die er is. Hij houdt van alle mensen. Hij houdt van mij, maar ook van jou en van iedereen. Weet je, als je bij Jezus hoort, dan helpt Hij jou. Nu kan je misschien denken, maar ik ben toch niet zo belangrijk? Maar dat is niet waar. Hij houdt superveel van jou. Je bent niet zomaar een kind. Je bent een Jezuskind. En Hij zou je helpen, net als bij Jozef. Hij zou er zijn, elke keer als het nodig is. Fijn, hè? Jezus, u bent altijd heel dichtbij. Jezus, u bent altijd heel dichtbij. En heel mijn leven lang zal u bij mij zijn. U was er al, mijn Jezus. Jezus. Jezus, u bent altijd heel dichtbij. Jezus, u bent altijd heel dichtbij. En heel mijn leven lang zal u bij mij zijn. U was er al, mijn Jezus. Jezus. Niets is zo belangrijk. En heel mijn leven lang zal u bij mij zijn. U was er al, mijn Jezus. Ah, daar word ik zo blij van dat ik weet, dat ik weet, dat ik weet, dat ik weet dat ik bij de Heer Jezus hoor. Wil jij ook bij de Heer Jezus horen? Dat kan hoor, dat mag je gewoon zeggen. Zeg mij dan maar na. Lieve Heere Jezus, u bent de beste God die er is. U houdt van mij en ik wil graag bij u horen. Amen. Gaaf, jij hoort nu ook bij de Heere Jezus. Dan gaan we nu samen het avondmaal delen. Pak maar een stukje brood of een cracker erbij. En dan mag je een stukje, een beetje sap of een beetje druivensap, limonade, wat dan ook. Pak het er maar bij. Zet maar pauze als je het nog niet hebt. Dan mag je mij nazeggen. Dit is het brood en dit is de wijn die samen het speciale avondmaal zijn.
Het brood is zijn lijf, de wijn is zijn bloed. Zo blijf ik gezond en zo voel ik mij goed. Neem het maar. Dan zegen ik jou met dat je weet dat de Heer Jezus bij jou is. Dat hij van je houdt en dat jij een Jezuskind bent. Dus je bent nooit alleen. Je bent super cool dat je dat maar even weet. In Jezus' naam, amen. Hé, hey, waar is Arja nou? En wat heeft Jordi nou op zijn gezicht? Zullen we even kijken? Dan zie ik jou volgende week. Doei! Nou, dat is niet makkelijk, aan, jong. Wat doe jij nou, Jordi? Nou, de avondman neemt met een mondkapje op. Maar Jordi, je hoeft toch helemaal geen mondkapje op? Nou, ja, maar ik kan gewoon niet mopperen zoals die meneer in de winkel. Want dan is de baas van Nederland een play met mij. Net als met Jozef. Jordi, het is toch gewoon... Het is toch niet nodig, Jordi? Kinderen hoeven helemaal geen mondkapje. En je bent ook nog thuis. Dan moet jij je mond doen. Moet ik dan een mondkapje doen? Ja. Nee, Jordi, dat hoeft niet. We zijn toch gewoon samen? Bij ons thuis hoeft dat niet. Kom, ik zal je wel helpen om hem even af te doen, hoor. Ik mag toch zeker zelf weten dat mondkapje aan hem afdoen? Zo. Oh. Even afdoen, hoor, Jordi. Oh. Oh. Ja. Oh. Zo, dan kom ik eindelijk weer. Ha. Bah, Jordi. Nee. Oh, heerlijk. Nee. Ah. Oh, oh. Oh. Jordi. Nee, ik veeg tegen mijn lach. Hoe kan je dat nou doen, Jordi? Ja. Zeg, Arjan. Ja? Is er nog post gekomen voor ons? Nee, ik heb nog geen post gezien. Niet? Maar ik heb een goed idee. Kijk, ik heb een kleurplaat. Oh. Zeg, Welke? Wat zeg je? Mag ik hem zien? Ja, hier. Even wachten. Wil jij ook kleurtjes? Oh, leuk. Dan kan jij hem vast inkleuren. Oh ja, dan kan ik hem wel even inkleuren. Ja, ik zet hem wel even hier voor je neer. Oh, zo, hoor. Een mooie blauwe. Wauw, is mijn lievelings. Mooi, hè? Hé, maar zeg, kinderen. Als jullie nou ook zo'n mooie kleurplaat willen, dat kan, hè. Je kan hem downloaden van de website, ja. En dan mag je hem naar ons opsturen. Dat kan naar kids@redemptionchurch.nl. Papa en mama, die weten dat vast wel. En wij vinden het leuk om post te krijgen, hè, Jordi? Ja, dat vind ik superleuk! Ja. Ja. En dan is het alweer tijd om dag te zeggen. Ja, doei! Ha, leuk, hè! Gooi je met potlood. Ja, leuk! Zal ik hem teruggooien? Nee! Oh, doei! Doei! Dag allemaal! Dag kinderen! Tot de volgende keer! Dag! Doei! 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 Koei! Snoei! Doei! Koei! Ja, koei! Doei! Doei! Doei!